Dan maken we nu een zijsprong naar het opnemen. Als je niet gebruik wil maken van het radiosysteem, wil je misschien alleen de stemmen opnemen. Daarvoor starten we op de computer eerst Adobe Audition op. Als je die hebt opgestart, dan druk je op File, Nieuw, Audio File. Die geven we een naam. Vervolgens druk je op Record. Het geluid zal nu automatisch worden opgenomen van de radiostudio. Ben je klaar? Dan druk je op Stop. Bestand opslaan doe je als volgt. Je drukt op File, Save en dan sla je het bestand ergens op de computer op. Vervolgens zorg je ervoor dat je het naar jezelf retransfert.